Zeeuwse industrie werft technici op Curaçao. Het is Oudjaarsdag, dit is Zeeland Nu. Op Curaçao werkloos, hier aan de slag. Weer meer verkocht volgens verkopers. En 50 keer weggelopen, maar veel van geleerd. Dag dames en heren, Zeeland op zoek naar technici op Curaçao. Een detacheringsbureau in Terneuzen heeft zijn zinnen gezet op het Antilliaanse eiland. Inwoners spreken al Nederlands en ze zoeken werk, want de toekomst van de grootste werkgever daar, een olieraffinaderij, is onzeker. Dit ziet er misschien uit als een gezellige vakantie op Curaçao, maar Michiel van der Voort ging naar het eiland met een andere missie. Het komende half jaar zoekt het detacheringsbureau voor technisch personeel in Terneuzen, waar hij werkt, zo'n 40 à 50 mensen, die onder meer bij chemiebedrijven Dow of Yara aan de slag moeten. In Zeeland is nauwelijks nog technisch personeel te vinden, vandaar dat Van der Voort Curaçaoënaren heeft gesproken die nu nog bij een olieraffinaderij werken. De toekomst van een van de grootste werkgevers van Curaçao is onzeker. Pas in 2020 weet de raffinaderij of ze een doorstart maken of niet. Maar veel werknemers hebben zoiets van, we gaan dat niet afwachten en zijn alvast op zoek naar een andere baan. Maar omdat het eiland zo klein is, hebben ze niet zoveel alternatieven. Dus probeert Van der Voort ze warm te maken voor een baan in Zeeland. Hij plaatste in het voorjaar deze advertentie in het Antilliaans Dagblad, waar nog steeds op wordt gereageerd. De eerste gesprekken zijn inmiddels gevoerd. Mensen die het hart op de tong hebben, die ook soms in shock waren omdat ze hun hele baan verliezen, hun hele leven eigenlijk verliezen. Sommige mensen werkten 20, 30 jaar op de raffinaderij. Ja, er zat wel wat emotie bij inderdaad. Ja. Het mogelijk sluiten van de raffinaderij is niet de enige bijkomstigheid om 8000 kilometer van huis op zoek te gaan naar personeel. Curaçao spreken Nederlands, hebben vaak een Nederlandse studie gedaan, zijn daarna teruggekeerd naar Curaçao. Dus dat maakt natuurlijk wel dat het heel interessant is. Dus dat was wel 1 op 1 dat ik dacht van ja, dit is wel interessant om research op te doen. En zo is eigenlijk het project ook ontstaan. Maar of het zo makkelijk is om deze mensen daadwerkelijk naar Zeeland te halen? Dus ze komen met hun gezin naar hier toe, moeten hun huis verkopen daar. Huizen verkopen is ook wat minder makkelijk vanwege de economische toestand in Curaçao. Dus aan de ene kant ja, het is makkelijk om mensen naar Zeeland te halen. Maar als je alles meerekent, de impact en de gevolgen en waar mensen rekening mee moeten houden, is het wel wat moeilijker. Maar dat heeft de recruiter er graag voor over. De mensen zijn namelijk hard nodig in Zeeland. Toch denkt hij niet dat dit dé oplossing is voor het personeelstekort in de technische sector in Zeeland. Ik denk wel dat het een oplossing is. Dus we kunnen er wel een gaatje daarmee vullen in het tekort wat we in Zeeland hebben op technisch personeel. Maar goed, je moet altijd blijven kijken naar andere oplossingen en verder kijken, innovatief denken. Dat is wat we in dit geval ook hebben gedaan. Dus het zal zeker niet dé oplossing zijn, maar het is wel iets wat toch weer een stukje helpt in de goede richting. De eerste stap is in ieder geval gezet. Het uitzendbureau gaat nu met 20 Curaçaoënaren aan de slag. Bij een bedrijfsongeluk op een boerderij in Scherpenisse is vanochtend een man om het leven gekomen. De politie meldt dat bij het ongeluk op de Hartogsweg 2 landbouwvoertuigen waren betrokken. Hulpdiensten werden rond 9:30 opgeroepen, maar ze konden niks meer voor de man doen. Hij overleed ter plekke. Wat er precies is gebeurd is nog niet duidelijk. In de Reigerskreek in Henksdijk is een autobrand overgeslagen naar 2 woningen in de straat. Een van de 2 woningen is nu onbewoonbaar. De andere woning bleef behouden, maar heeft wel schade. De auto stond op de oprit van een van de woningen en vloog rond 5:15 door nog onbekende oorzaak in brand. Bewoners en huisdieren zijn op tijd in veiligheid gebracht. Vuurwerkdiscussie of niet, Zeeland lijkt er zich niks van aan te trekken. Want de verkoop gaat volgens verkopers dit jaar naar recordhoogte. Zo ook bij deze vuurwerkwinkel in Schravenpolder, waar flink is ingekocht. Wat vinden we nou van die vuurwerkdiscussie? Bemoei mij er niet mee. Ik steek het gewoon af. Dat is voor genieten. Maar dat blijft leuk, hè, vuurwerk. Ook al ben je geen kind meer dus. Vooral het grote en dure siervuurwerk is dit jaar populair. We mogen allemaal minder en mensen zoeken steeds meer een uitspatting. En daardoor willen mensen toch weer een keer even lekker vuurwerk afsteken. Vanaf 6:00 mag het weer worden afgestoken.
En wie niet kon wachten, kon vanmiddag ook al in Oosterland terecht. Want daar werd 2019 knallend afgesloten met karbietschieten. Karbietteam Zeeland knalde de hele middag door en daar kwamen honderden mensen op af. Karbietschieten doen we voor de gezelligheid met z'n allen. Het maakt grote klappen, we hebben heel veel plezier. De mensen uit het dorp komen langs en iedereen is vrolijk. De karbietschieters hadden nog iets speciaals voor de bezoekers in petto. We hebben ook een speciale, dat is de Reus. Het is ons grootste kanon van bijna 5 meter lang en 80 centimeter doorsnede. Dat is heel moeilijk om te schieten, maar als die gaat, dan voel je het door heel je lichaam heen. Mountainbiker Milan Vader, dressuurruiter Hans-Peter Minderhout en wielrenner Anton Tolhoek gaan uitmaken wie er Zeeuws sportman van het jaar wordt. Sport Zeeland heeft vandaag de kanshebbers bekendgemaakt voor de jaarlijkse sportprijzen. In de categorie Sportvrouw van het jaar zijn er 4 kandidaten. Dressuur-Amazone Janine Nieuwenhuis, mountainbikester Anne Terpstra, motocrosster Nancy van der Ven en tennister Leslie Patinama Kerkhoven. Een volledig overzicht van de genomineerden vindt u op onze website. En dat is omroepzeelandsport.nl. Na 10 jaar gaat jeugdinstelling de Vliethoeve in Kortgene definitief dicht. In de Vliethoeve zaten jongeren met ernstige gedragsproblemen, maar de vraag naar deze zware zorg is ingezakt. Een paar jaar geleden spraken we toen met de 14-jarige Levi die in de Vliethoeve woonde. En nu hij 18 is, gaan we opnieuw bij hem langs. Dit jaar ben ik weggelopen bij mijn moeder, omdat het best wel slecht ging tussen ons. En toen ben ik hier terechtgekomen. Kijk eens, alsjeblieft. Dit is mijn kamer, eigenlijk. Ik ben heel benieuwd hoe het Levi vergaan is en daarom zoek ik hem thuis op hier in Sint Maartensdijk. Hallo. Hallo. Hoi. Leuk je weer te zien. Ja, leuk je te ontmoeten. Ja, dat is een tijdje geleden, hè? Hoe is het met jou gegaan? Ja, goed eigenlijk. Er zijn wel een aantal dingen gebeurd. Na dat half jaar dat je mij geïnterviewd hebt, heb ik daar nog een jaar langer gewoond. En toen ben ik naar een open groep gegaan in Middelburg. Daar is het fout gegaan, waardoor ik weer terug ben gegaan naar de Vliethoeve. En daar heb ik toen nog een extra jaar gewoond. Toen heb ik een tijdje bij mijn vader ingewoond en daarna ben ik naar Almata gegaan. Daar heb ik op een open groep gewoond. En vanuit daar ben ik eigenlijk teruggekomen bij mijn moeder. Als je nou terugkijkt op jouw tijd bij de Vliethoeve, wat heb je daar geleerd? Voor mezelf zorgen, mijn stress beheersen en er sneller over gaan praten. Waardoor je ook minder woedeaanvallen krijgt en minder vaak boos wordt. En vond je het ook leuk daar? Ja, ik heb wel leuke tijden gehad, maar ik heb ook wel mindere tijden gehad. Hetgene wat ik wel leuk vond was de activiteiten, de dingen die ik zelf uitgevreten heb, zoals weglopen en dat soort dingetjes eigenlijk. En hetgene wat minder leuk was, waren veel nieuwe gezichten van groepsleiding, veel veranderingen elke keer. Dat was wel de grootste stoorfactor daar. Maar jij bent dus ook wel eens weggelopen? Ja, in totaal 50 keer. Hoeveel? 50. 50? Oké, ja. Ja, en dan klom ik gewoon over het hek en dan liep ik een uurtje weg of 2 uurtjes of een hele nacht. En dan wou ik gewoon even de rust voor mezelf, even lekker op mezelf zijn. Je bent nu 18? Ja. Hoe ziet jouw leven er nu uit? Nu, ik heb pas geleden mijn rijbewijs behaald en ook mijn diploma. Eigenlijk gewoon goed. Waar gaan we nu naartoe? Naar de kippen. Dat zijn echt mijn lievelingsdiertjes waar ik zit eigenlijk als ik een beetje tot rust wil komen. Waar hoop jij over 5 jaar te staan, mocht ik jou weer spreken? Over 5 jaar? Nou, over 5 jaar hoop ik wel gewoon een goede baan te hebben. Dan hoop ik gewoon een auto voor mijn deur te hebben. En ja, ook eigenlijk al mijn eigen huisje. Dat hoop ik over 5 jaar aan je te kunnen melden eigenlijk. In flink wat delen van de provincie was het vandaag mistig. Maar aan de kust was het juist een zonnige winterdag. En ook vannacht wordt het op sommige plekken mistig, dus daar misschien iets minder te zien van het siervuurwerk in de lucht. De eerste dagen van 2020 zijn droog, maar tegen het weekend dan zien we toch weer veel regen. Straks een documentaire in het kader van de Zeeuwse Documentaireweek over de band Neverone op weg naar het Goffertpark in Nijmegen. De band uit Nijmegen met de van oorsprong Middelburgse gitarist Roman Huibrechts is doorgebroken naar de Voice of Holland en shows in de Ziggo Dome. Maar met een optreden in het Goffertpark gaat een droom in vervulling. Have you ever
Never Own dus. Vanavond om 8:30 en 10:00. En de klok van Omroep Zeeland die tikt straks naar 12:00. En daarna de hele nacht Vestrock 2019. Heel graag tot morgen. En voor nu nog een hele fijne oudejaarsavond alvast. Namens alle mensen hier bij Omroep Zeeland ook een hele goede jaarwisseling toegewenst.